Goeiedag iedereen, te Hulst, 27 januari 2026. Nog een update voor de Cyclocross Weekend over enkele dagen. Even prachtige beelden aan de Stadsmolen. Ja, het parcours is bijzonder groot. Hè. Ik ga eerst even naar de andere kant. Locatie Bierkaai. Dus meer bepaald, ja, Dubbele Poort. Hier nog een update ten opzichte van de vorige dronevluchten. Dus momenteel is men hier bezig met de afwerking. Je ziet daar heel duidelijk het parcours, zal ik ook zo dadelijk tonen. Met prachtige overgangspunten over het water. Aan de rechterkant daar even de in Hulst. Je ziet hier aan de andere kant opnieuw ook die overgangspunten. Hè. Ja, momenteel wisselvallig weer, veel wind. Daarmee ook wel deze rustige vlucht. Daar even de Keldermanspoort in beeld. En dan terug hier een stuk van het parcours. Je ziet hier aan de andere kant opnieuw ook die overgangspunten. Hè. Dus hier even een beeld aan de locatie terug van de Dubbele Poort. Dus daar entree Hulst. Zal ook afgesloten zijn natuurlijk voor als het evenement plaatsvindt. Kan men niet met de auto erdoor. Hè. Hier ook terug die aansluitingslocaties. Zone busstation Hulst. Hier ook dus tribune en parcours. Een mooi beeld over de binnenstad, even op een lage hoogte. Terug de Stadsmolen. Ik heb gezien dat er ook een dronevlucht aangemeld staat voor vrijdag. Door iemand extern. Dus ook wel goed dat het
Dat je kan terugvinden op het net, de informatie. Hier ook nog even de beelden. Ja, bij mij is het enkel puur hobby. Hè. Ik deel graag informatie, vooral als ik met de fiets hier even langskom. Dus het is wel interessant de info te delen. Hier ook nog locaties van het parcours. En dan terug hier ook het overgangspunt. Hè. Zo hier. Vind ik gewoon fantastisch. Kijk, dit hier. Terug even de locatie aan de Stadsmolen. Er is echt veel wind. Hier ook nog een combinatie met het zicht op de binnenstad. Zo beste mensen, het was voor mij nog even interessant deze informatie te delen. Dus alles terug te vinden op de website hulst2026.com. En natuurlijk is de drone verboden tijdens het evenement. Ook wel even belangrijk, geen drone boven halen. Het staat ook wel al aangeduid op het net tijdens die dagen. Mits natuurlijk dat er een speciale toelating zou zijn, natuurlijk een uitzondering. Zo beste mensen, ik ga hier deze vlucht eindigen met deze prachtige beelden aan de Stadsmolen. Tot de volgende keer, tot een nieuwe update.